Vandaag zijn wij uitgenodigd door Atletiek Vereniging de Sprinter in Havelte. Wij gaan hier meedoen met de Hunebedloop en dit keer de 7,5 kilometer. Zoals jullie misschien kunnen zien, hebben wij ook een prachtig nieuwe camera. En ja, we gaan deze even uittesten bij het beginwoordje en het eindwoordje. We zullen zien hoe het is. Ik ga op zoek naar de start en wij zien elkaar zo weer. Nou, we hebben de plek gevonden waar we ons startnummer op kunnen halen. Dit is binnen in de kantine en daar gaan we nu even naartoe. Goeiedag, ik kom startnummer ophalen. Heel goed, welk nummer heb je? Het nummer weet ik niet zo, de naam Rossing. En welk niveau loop je? De 7,5 kilometer. Ik ben heel benieuwd wat we krijgen. Nummer 458. 458. Prachtig nummer, zegt ze. Dit wordt de beste hoor. Nou, we gaan ervoor. Dank u wel. Nou, wij gaan ons startnummer even bevestigen en ik zie jullie zo weer. Nou, we hebben beide GoPro's weer ter hand. Eén op het hoofd, één voor de zijkant. Ik kan deze Sony camera die ik nu heb aangeschaft, die kan ik namelijk niet meenemen met een run. Want het blijkt dat de stabilisatie van zelfs professionele videocamera's niet kan evenaren aan GoPro. Dus, shout-out naar GoPro en wij zien elkaar bij de start. Nou, we lopen de... Hey Jurre, doe je ook mee jongen? Nou, we hebben hier alweer een bekende te zien, Jurre van SV Friesland, doet ook weer gezellig mee. Mooi weer. Mooi weer, we gaan lekker rennen joh. Nou, wij lopen het startvak ook in en we hebben er hartstikke veel zin in. 7,5 kilometer, jongens, geniet met ons mee. En nou, ik zou zeggen, tot bij de eerste pitstop. En ik zie jullie straks alweer. Yo! Deelnemers, op uw plaatsen. En weg zijn ze. Geniet ervan. We zetten de muziek weer lekker hoog. En we geven je een mooie boost mee voor die prachtige ronde hier. Straks lekker terugkomen hier op het sportpark. Geniet van je eigen mooie prestatie. Het is een kleurige peloton wat onderweg is. Hier voor deze Hunebedloop. Heerlijk, lekker rennen vandaag. En lekker genieten van de mooie omgeving hier, want het is een waarlijk Eldorado voor de hardloper. Saturday night at the arcade, silver comes in my hand, ready to make some damage. Saturday night at the arcade, silver comes in his hand, ready to make some damage. He wakes up, he gets drunk, and he hides at this day. Nou, het is een prachtig mooi gebied hier. Lekkere bosrijke omgeving in Havelte. Wat een genot. Ja, 7,5 kilometer. Zo klein hebben ze de laatste maanden niet meer gelopen. Maar het is even lekker inkomen weer. Ik heb altijd nog steeds van die gekke bronchitis nog een klein beetje last. Jongens, heel belangrijk. Zeer belangrijk. En niet vergeten, eventjes jongens, abonneren, subscribe, like deze video, druk op het belletje, laat nog even een comment achter. En vergeet niet die prachtige merchandise. Ik heb een linkje in de beschrijving hieronder. Daar staat een blauw linkje. Als je daarop klikt, kun je de mooiste renshirts, broeken, bierveeltjes, petjes, vissershoedjes, wat je maar wil, kopen. Bankkussentjes hebben we, koffiemokken, thermoskannen, alles wat je maar wil. Dus klik even in de beschrijving op dat blauwe linkje voor Rosso's Running Channel merchandise. Prachtig toch dat het zo kan. Nou, wij gaan nu zo even een stukje verder. En ja, 7,5 kilometer. Ik weet niet of er nog een drankpasje komt, maar zo niet is de kans aanwezig dat wij gewoon heerlijk doorrennen. Nou, wij spreken elkaar straks weer en geniet nog even van deze prachtig mooie run. Rosso forever hoor ik. Prachtig! Nou, daar gaan we weer. I was in the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I found my way. Surprise me. blasting. You're already on my mind. When it gets late, I always realize that I need you. Are you thinking about me too tonight? It's no secret, all my friends already know. There's no reason to hold it back, I let it show. All my feelings, are you thinking about me too tonight? Your hands around my waist, just let the music play. Like a drug, I am hooked on you. Sweeter than summer wine, baby, just hold me tight. Like a drug, I am hooked on you. And that makes me say, oh man, you make it feel like paradise. Goddamn, I think I'm gonna lose my mind. Oh man, you make it feel like paradise. Paradise. I'm taking a mental picture in my mind, just to keep this moment till the end of time. Cause I know that it might be over after tonight. So before I change my mind, your hands around my waist, just let the music play. Like a drug, I am hooked on you. Sweeter than summer wine, baby, just hold me tight. Like a drug, I am hooked on you. And that makes me say, ja jongens, je ziet het achter mij. Wat een prachtig mooi uitgestrekt gebied hebben ze weer uitgezocht. Echt thumbs up aan Atletiek Vereniging de Sprinter. Kijk eens wat een prachtig mooi weidevelden wij allemaal te zien krijgen. Heerlijk. En ja, het heet dus de Hunebedloop. En ik zie daar ook al een prachtig hunebedje. Nou, dat moeten wij natuurlijk even bekijken. Kom maar even mee. Kijk, even van het hardlooppad afwijken. Wij gaan toch niet voor de snelheid. En ja, hier heb je hem. Een van de mooiere dingen die Drenthe mee heeft gebracht uit de geschiedenis. Een prachtig mooi hunebedje. Kijk toe eens. Ja, de Westerlingen. Die zullen dit uberprachtig vinden. En wij kennen ze wel natuurlijk. Ik loop vaker door het bos. Nou, wij gaan nu maar even verder met de loop. Ik weet niet waar we nu ongeveer op zitten. Ik kan even op mijn klokje kijken. Nou, bijna 5 kilometer. Maar ik zie dat we nu de bult op gaan. Dus ja, deze die wordt even wat pittiger. Denk ik. Schat ik. Verwacht ik. En we gaan het vanzelf zien. En anders gaan we door kruipers op omhoog. Gaat volgens mij een metertje of 10 omhoog. We zien het wel. Jongens, ik denk tot bij de finish. Joho! I'm not someone you should cheat on, 'cause when I come back strong. Raise your glass to the sky, let's toast to that. All these people can stare, I don't care about that. This is my... Oh, keihard buiten adem. Dus eventjes heerlijk nog steeds van deze prachtige natuur genieten. Kijk dus mensen. Ja, heel mooi gebied Havelte. Wat ik al zei, ik ga zelf ook met plezier naar deze video terugkijken. Ik hoop jullie ook. En nou, we hoeven nog maar eventjes. Ik zou zeggen, we gaan er weer voor. Nog maar een klein stukje. Lekker bosloopje weer, net als vorige week. Dus ja, het is echt... Het is echt bosrun maand. Ik had nog even niet gekeken waar we volgende week heen gaan. Maar dat laat ik jullie bij de afsluiting weten. En bij de afsluiting gaan jullie ook de mooie beelden weer zien van mijn nieuwe filmcamera. Die aardig wat luxer en groter is dan de GoPro'tjes. Hier precies boven zie je wel even een afbeelding. Zo ziet de camera eruit. Het is een prachtig dingetje. En ja, ik hoop dat wij er veel plezier van gaan krijgen. En jongens, abonneren, abonneren. Ik heb iets van 1990 abonnees. Ik word even afgeleid. En Dat moet nu even rap naar de 2000 deze run. Doe maar jongens. Druk op het knopje. Nou, tot bij de finish. Jodel. Secrets for way too long. This can't keep going on. With every lie, they keep on hurting you, getting away with everything they do. This can't keep going on. Oh, we're gonna find them, and I'm gonna fight for you. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We'll be running with the lions, lions. Tell me, 'cause I'm looking out for you. This can't keep going. you're not alone in this. We'll do this together. No, you're not alone in this. No, we're gonna find them, and I'm gonna fight for you. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We'll be running with the lions, lions. They can't run, they can't hide. We won't stop until they're down. We'll be running with the lions, lions. Gonna find them, la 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 la, they better start hiding. We'll be running with the lions, lions. Oh, we'll be running with the lions, lions. Ooh, they can't run, they can't hide. We won't stop until they're down. We'll be running with the lions, lions. You're not alone in this. We'll do this together. No, you're not alone in this. All these years you've been mine. It wasn't easy, but we worked it out. All those tears, ups and downs, I swear it's been the best ride of my life. Look at where we are now, baby. Only blue skies ahead. And it wasn't all bad, baby. Look at where we began. Oh, we zijn er bijna. We hebben bijna gered. Nog eventjes volhouden. En iets meer dan 7,5 kilometer hebben we weer gered. Het is, ik zit op 7,8 kilometer. Maar dat mag de pret niet drukken. Oh, zwaai jongens. Nog even, nog even. We zitten nu weer op het sportveld, nog een klein rondje voetbalveld en dan komen we over de finish. Nog even een mini sprintje. Kom maar! Jan Kooi uit het altijd mooie Groningse Loppersum. 50 minuten en 15 we hebben het gered. 7,5 en komt hij dan. 5 kilometer. Allemaal hoppa! Hier op de finishlijn van deze mooie hunebedloop. Oh, heerlijk. We hebben het gered. De 8 kilometer hunebedloop. En we gaan nu naar de afsluiting. Finish hier met Jeroen. Daar was hem alweer. De hunebedloop 2023. Een prachtig mooi loopje. Dwars door de heidevelden, een paar hunebedden gezien. Ja, ik vond het gewoon weer heerlijk lopen even. Het was wel eventjes zwaar. Ik moest wat bulten op, bulten af. Je had een paar modderpaadjes. Maar goed voor de training, want op een gegeven moment moeten wij in april toch die halve marathon kunnen volhouden. Ja, het was heerlijk lopen. Jongens, vergeet eventjes niet, eventjes abonneren. Subscriben. Dit is geheel gratis. Het kost niks. Ik zit bijna op de 2000 abonnees. Het wordt dus tijd om over die 2000 abonnees heen te gaan. Like deze video ook even en druk tevens op het belletje. Ook wat ik vorige week ook al zei, Rosso's Running Channel heeft tegenwoordig merchandise. Je kan alles kopen van vissershoedjes, bierviltjes tot sleutelhangers, buttons, renshirts, wat je maar wil. Ik heb nog net geen sportschoenen, maar wie weet komt dat er wel aan. Ja, het wordt eventjes een weekje lekker trainen weer. Ik heb nog even niet gekeken. Ik pak even mijn telefoon erbij. Want ik ben natuurlijk weer te lui geweest om te kijken waar wij volgende week naartoe moeten. En ik heb er een mooi kaartje voor aangemaakt. Waar precies op staat welke loopjes ik heb. En wij gaan meedoen in Zuidlaren volgende week. Aan de Arnoud Magnin Wintercross. En dit wordt de 8 kilometer. Ach, we bouwen het rustig op. 7,5, dit was eigenlijk 7,8. Dan 8 kilometer. Nou, dan zal het wel de 10 kilometer worden. Ik ga in Hengelo nog de 15 kilometer doen. Heerlijk. Het was ook een prachtig weertje. Lekker zonnig. En ik hoop dat de beelden van de nieuwe Sony ZV-1 camera er een beetje mooi uitzien. Zeer benieuwd of dat een beetje de GoPro overtreft. Ja, dorst. Zeer veel dorst. Seizoen 2022 bokbier lees ik. Dit is de Turfbok met 6,8% alcohol. Kijkt u eens. Hopelijk zoomt hij een beetje mooi in. Ja, een prachtig mooi flesje. Het ziet er hartstikke leuk uit. Ode aan bierbrouwer Roelof Vening uit Averfeest. Speciaal gebrouwen voor het herfstseizoen. Nou, dat is toch mooi. Kijk toen nog eens. Een prachtig mooi flesje. En wij hebben hartstikke veel dorst. Dus wij gaan hem eens eventjes lekker openplappen. En we gaan eens even proeven hoe die smaakt. Ja, dit is een... lekker bokkig biertje. En ja, ook een lekker warm, lekker vol biertje. Hij is niet warm natuurlijk, hij is hartstikke koud, maar ik krijg er een beetje een warm gevoel van. Dit is echt een biertje die goed te doen is in de wintertijden. Heerlijk. Nou, wij gaan hier echt heerlijk van genieten. En wij zien elkaar volgende week weer in Zuidlaren, zoals ik net las. En jongens, ik zou zeggen, geniet van het weekend, geniet van de week en geniet van het leven. Tot volgende week jongens, tot de volgende Rosso's Running Channel.